die uitbarst. Dit zal hem heel veel terug doen, want Antwerpen had het moeilijk. Dit is misschien wel een cruciaal doelpunt vanavond. Betekent Jeroen Vlemings. Ja, de vijfde van de competitie. En wat is hij er blij mee? Dat was er nodig, want een minuut eerder er heel dichtbij. Dat na de tijd het noorden wat kwijt was, snel herstelde. Een betere kansen kwam. Uiteindelijk de binnenkant van Jeroen Vlemings teken. Hier voelt hij al dat hij gaat scoren. Dirks afgekomen goed uit. Dat zeg ik. De kans op Bertrams. En dan is het de tweede bal. Van de bal die hij goed oppikt. Binnenkant voet. En voor je hem raakt weet hij al dat het binnen is. Dirks had het breed leggen wilde ik zeggen. De Vlemings slaat niet voor laag. We staan bijzonder blij mee. Jan Mol ondertussen aan de kant. Yes!